Ik moet zeggen, Limburgs Mooiste is altijd een van de leukere tochten. Het is altijd, ze weten de beklimmingen eruit te halen die alle andere tochten niet hebben. En de sfeer is gewoon goed. Het feestje achteraf ook. Waarom Limburgs Mooiste? Ja, als je een bergje tegen wil komen in Nederland, moet je al snel naar Limburg. Hè? Ja, mooie omgeving, helemaal goed. De sfeer zit er weer goed in. Natuurlijk iedereen reed, alleen maar mensen met fietsen op de auto. Nee, we zijn niet bewapend vandaag. Alleen met de racefiets. We zijn vandaag gekomen Limburgs Mooiste deel te nemen tijdens de verjaardag van mijn zoon, het jaar daarvoor. Ik hoop dat de fietsers een mooie dag hebben.